Veel Limburgse scholen staan er op dit moment niet goed op. What is 5 times 2? Yes, Clyde. 12. Ze scoren namelijk zeer slecht op basisvaardigheden zoals rekenen, taal en burgerschap. Net als in de rest van het land blijft vooral het mbo onder de maat. In het mbo heb je 4 niveaus, niveau 1, 2, 3 en 4. En met name in niveau 1, 2 en 3 zie je echt significant hogere uitval. En we weten ook dat als jongeren zonder diploma hun opleiding verlaten, dat dan de kans op een baan echt veel kleiner is. In Limburg krijgen 3 instellingen zelfs de stempel zeer zwak. Die twijfelachtige eer gaat naar de VMBO-afdelingen van Juverta in Heerlen, de Balans in Roermond en basisschool de Klingenberg in Venlo. Zij staan nu onder verscherpt toezicht van de inspectie. Maar er zijn dingen die buiten de school om, zoals het lerarentekort, een rol spelen. Maar ook de druk, de toenemende prestatiedruk. Er wordt heel veel getoetst en komen soms ook niet meer toe aan het welzijn van de jongeren. Hier in Limburg is dat ook echt significant een zorg. Dat het minder goed met ze gaat. Maar het is niet alleen kommer en kwel in het Limburgse onderwijs. Naast een hele reeks voldoendes zijn er ook scholen die juist de beoordeling goed krijgen. Dat zijn basisschool Sint Paulus in Heerlen, de Graswinkel in Weert en VSO de Ortolaan in Roermond.